De medewerkers van roestvrij stielbedrijf SRI Veenwouden samelen harren manjetemoen hier en betiert om te staken voor een betere CAO. Er hebben al meerdere onderhandelingsrondes geweest. Maar elke keer krijgt het personeel het lid op een neus. We vinden dat we eigenlijk te min wat jaren worden naast het werk wat we doen. Er zijn te min mensen in het metaal en in de hele techniek ook. En om het eigenlijk aantrekkelijker te maken voor de nijere jeugd om in de techniek te gaan, dan is het ook wel heel mooi dat het ook goed wat jaren wordt inleren. De bazen die gaan er net op metaal, want ze hadden al hier opschort. En nu is de tijd om te staken. De groep van zo'n 15 medewerkers zette de naai aan naar de Groene Ster bij Ljouwert. Daar kwam metaal- en techniekpersoneel uit heel Friesland geer. Het staken barde vanwege de coronaveiligheid in een drive-thru. Dit zijn mensen met gouden handen. Zij moeten er uiteindelijk voor zorgen dat de energietransitie straks voor elkaar komt. Nou, dat betekent dat je mensen ook wat moet bieden. Nou, dat doen de werkgevers niet. Nou, en daar staken deze mensen op dit moment voor. Goeiedag. Mooi. Je ruimte kan niet open met het vlaggetje zeker? Ja, wat willen wij? Ja, dat het CO beter wordt. En daar wat lullen daar met net omheen. Wat was er dit keer wenningsbad? Nou, dan staan we er gewoon weer voor natuurlijk. Dus maar we zien dat we orenacties bedenken kennen. Ja, ben je al geregistreerd of nog niet? De actie is dit keer wat oors en lietser als normaal. Toch hoop je personeel en vakbonden dat de werkjouwers uit de pregen komen met een betere CAO. Ja, wij staken door net zolang totdat die CAO rondkomt. Hè. Dus de werkgevers moeten echt over de brug komen. We moeten een fatsoenlijke CAO krijgen die aantrekkelijk is voor het huidige personeel, maar ook voor het toekomstig personeel. Wij moeten nu in actie komen. Ja, de bazen hadden tijd gekregen en ze hadden dit keer niks aan doen.